Ik ben Kees Scheffer, ik kom uit Vorden en ik doe de groeten aan mijn vader. Ik wil de groetjes doen aan Justin. Ik doe de groeten aan mijn vader. Ik ben Ashley Esselman en ik doe de groeten aan iedereen in Dordrecht. Ik ben met Sprukkelhorst en ik kom uit Vorden en ik doe de groeten aan iedereen die kijkt. Hallo oma, kijk eens, ik zit naast Frans Bauer. Ik ben Teun, ik woon in Vorden en ik doe de groeten aan mijn oma. Ik heet Gijs en ik woon in Ruurlo en ik doe de groeten aan mijn opa en oma. Ik doe de groeten aan iedereen. Ik heb Timo ook nog even meegenomen, want die wil ook wat zeggen. Ik ben hier op Lego World en vlakbij jou op Zwolle. Doei!